We zijn hier toegekomen bij Knappschaft Heilstätten. Een verlaten ziekenhuis. We hebben al 3 rondgereden van de morgen, van het een punt naar het andere punt en altijd maar voorbij hetzelfde gepasseerd met die fucking GPS. Dus we hebben echt wel veel tijd verloren vandaag. En het is waarschijnlijk onze laatste dag. Wie ben je niet? Gewoon niet het werk aan het zoeken. Het ziekenhuis is meer dan 100 jaar oud. Maar het ziet er hier meer dan 100 jaar verlaten uit.
bouwen? Als het proper zou zijn. Zeg je niet gewoon bouwen. Maar... Ja? Gewoon pleintje? Ja mensen, dit was dus al Knappschaft Heilstatten. Echt een ruïne, niks meer binnen te zien. Een paar mooie foto's als je van echt afgebroken, van echte decay houdt, maar geen attributen, niks. Als je van de natuur houdt, moet hier wel zijn, want het zit hier vol met begraven arenden en zo. Oh, je zult hem niet zien vliegen, want hij vliegt echt hoog, maar hij is hier altijd maar aan het roepen. Ik denk dat dat belasters gestaan, ja. Maar wij gaan naar de volgende. Hier zal dan belasters gestaan hebben, hè. Pas op, hè, Put. Keller ist tabu, da ist so viel Asbest, loses Asbest und lose Glaswolle, kommt nicht gut für die Lunge. Okay. Deswegen liegt ein Stückchen da. Maar niet goed voor de longen. Nee, vol asbest, losse asbest. Ja, und das war die Gästewohnung von unserem damaligen Verteidigungsminister, Armeegeneral Heinz Hoffmann. Dat was de gastenkamer. Verteidigungsminister, Armeegeneral Heinz Hoffmann. Heinz Hoffmann, verdelingsminister van het leger. Wie gesagt, Fenster bleiben so wie sie sind, nicht anfassen, die haben wir gerade auch nicht anfassen. Oben ist die Tür noch ganz, Ja? da ist nur ein Holzriss drin. Oben aber aufpassen, da ist Pielungsholz und da wurde Echtholzparkett aufgenagelt. Ah. Parkett haben sie geklaut, Nägel sind noch da. Ah, oké. Boven is de deur compleet. Ja. Maar pas op, want... Oben halt aufpassen. Ja. Und oben ist, was jetzt der Vorbau ist, als Balkon oder Terrasse, die ist da fotografieren ja und drauflaufen. Da liegt Bauschutt raus. Die restlichen Räume sind alle Flatterband oder Stock, der in der Tür drin liegt. Können rein fotografieren, nur nicht reinlaufen. Ich zeige euch, wie es aussieht. Op het terras boven Wenn kun ihr je nachher selber fotograferen. Ja. Ja, die meisten Fotografen von euch brauchen 5 Stunden. Ja? Ja. Oei. De meeste fotografen zitten hier 5 uur binnen. Ah, de andere is aan het slapen. Dus. Und 95% von euch sind Triebtäter als Fotografen. Triebtäter sagen wir immer Fotografen, die uns das 3. Mal besuchen. Ah ja, zo. Und dann immer noch fotografieren. Da ist die rote Linie. Oké. Da oben ist noch das Buch von der Linie. Oké. Keller Tabu und rechts und links in den Räumen Nägel. Ah ja. Dann habt Okay. ihr nochmal einen Blick von den Fenstern raus, dann seid ihr einigermaßen mittig von den Gebäuden. Weil draußen habt ihr immer von unten nach oben Ja? und so habt ihr so ein Foto. Ah ja, Schon oké. ein bisschen höher. Je kunt boven een foto trekken, maar... Ja. Maar als je in de kelder moet er aan de gas, waarom mag je de lamp niet meer pakken? Jetzt gehen wir in die 3. und letzte, die noch einigermaßen begehbar ist. Wenn ihr jetzt hier durchguckt, könnt ihr in die 4. Etage gucken, in die 5. und zum Dach wieder rausgucken. Ah, aber das geht, hè? Hoogwandel? Nee, die ist ja her. Ah, oké. Oké. Dit is los nog, hè? Ja, hoger mooi niet. Ah, niet in de toren. Das kleine Viertel
er mal durch. Hier wat een horloge in de look. Der Flur sah mal so aus. Und so ist Personal. Man, dat is heel Ici? We zijn hier dus in het St. John's Sanatorium. We hebben hier net een kleine rondleiding gekregen van de eigenaar. Dat is hier ook zo weer een urbex locatie, waar dat er dan toch iemand een activiteit gevestigd heeft. En hier de boel een beetje in de gaten kan houden, denk ik. Die man zit hier met sledehonden in de winter. En in de zomer, ja, zomer en winter, doet hij rondleidingen in het sanatorium. Je moet wel betalen, maar het is vrijwillig wat je wilt geven. Dus zullen wij die man straks 5 of 10 euro geven, denk ik. En dan is hij ook weer content. Het sanatorium dateert uit 1902. In 1927 is het helemaal gerenoveerd geweest. In 2007 is er hier een brand geweest, waardoor dat een toren helemaal afgebrand is. Maar ja, er zijn wel nog vele originele attributen, zoals de parketvloer. En die zeteltjes hier en zo, en nog veel andere dingen. Die man die had ook een boek vol met foto's bij, maar die heeft al de rechten van die foto's. En die wil niet dat die op internet komen, maar dat waren magnifieke foto's. Dit was hier vroeger een kapel. Tot ze hier een cinemazaal van gemaakt hebben. Het is wel eens iets anders, dat je wat informatie krijgt. En foto's kunt zien van hoe het er hier vroeger uitzag. Dat is op, hè? Die bladen zijn schuin. Hier was de toren, maar ja, dat is hier allemaal afgebrand. Er zijn hier dingen die niet mogen, zoals als er zo een plankje tegen de muur staat, dan mogen er niet voorbij. Simpel, ja. Hier wist de man ons vriendelijk te vertellen dat we dit in België ook hadden. Dit is zo het kamertje waar dat je ingaat, hè, bij het medisch onderzoek. Deurtje toe, deurtje toe, en dan komt de dokter langs. En dan mag je binnen gaan. En we hebben hier de originele foto's van gezien. Hier stond een soort afscherming, omdat hier het röntgenapparaat stond. Dat waren de enigste hier in de buurt met een röntgenapparaat. En hier, ja, dat was zo'n lode bescherming waar dat een arts dan achter stond. En hierboven was de ontwikkelingskamer van het röntgenapparaat. Met de originele elektriciteit van toen. En nog een originele lamp. Dit was hier de plaats waar je met spierpijnen en rugpijnen terecht kon. Geen probleem, hè? Geen probleem, hè? Je moet ook nog betalen. Want die mensen ook wel een euro erbij geven. Misschien wel. Allee, jong, die moet hier allemaal kuisen en zo.
Dit is de liftschacht. Die man wist ons te vertellen dat in het vorige hospitaal, Knappschaft Heilstatten, dat daar al minstens 2 fotografen overleden zijn door in de liftkoker te vallen. Dat is toch ook zeker niet. Dus we gaan niet in de liftkoker. Ah ja, dit was die kamer. Hier zit je waar dat de vroegere deur gezeten heeft. Dat was dus 1 kamer en die is in 2 verdeeld. En hij heeft nog een foto van voordat die kamer in 2 verdeeld is. Je ziet dat daar halverwege de venster een muur staat. Maar hij heeft ons dus een foto laten zien van nog voordat dat gebeurd was. Met de meubels er nog in. Ik snap wel dat die man zijn foto's niet zomaar gaat op het internet laten zetten. Ze zijn ergens op het internet te vinden, zij. Hoi beste kijkers, bij Huis der Anatomie is er iets raar gebeurd dat we jammer genoeg niet vast kunnen leggen hebben op camera, omdat we een beetje overdonderd werden. Huis der Anatomie ziet er trouwens zo uit van binnen. Maar we zijn naartoe gekomen in de straat en er kwam direct al een buurtbewoner naar ons. Die kwam vragen van ja, wat komen jullie hier doen, wat maken ze? We zijn dan maar gewoon doorgegaan, omdat ja, we waren enerzijds betrapt en anderzijds wilden we daar niet echt ophef hebben in die buurt. Dat is een poepchique buurt. En bij het doorrijden terug zijn er verschillende wagens gestopt. Er heeft zelfs een vrouw ons geblokkeerd en die is direct beginnen telefoneren. Dus de buurtwacht is daar enorm. Wees voorbereid en ga liever een paar kilometer te voet. En op het juiste moment dan dat je net voor de deur gaat parkeren, want misschien waren we wel wat te overmoedig daar. Maar ja, we zijn er geweest. Mission failed.
We zijn hier toegekomen nu bij het Motortechnica Museum. We zijn al een flink stuk terug op weg naar huis aan het rijden. Tommy is er hier al over gewipt. Maar ik denk dat ik hetzelfde ga doen ofzo. Ja. Na de stoommachine aan. En aan zo'n draad zit altijd een gat, jongen. Geloof me vrij, hier gaat een gat zijn. Maar hij had verdomme wel zijn best gedaan om het te verstoppen. Hier heeft de gat gezeten. Het is wel allemaal terug dichtgemaakt. Zal er veel rest dat pieken, jongen? Kijk, ja. Hup, even op de remork bij die polen van achter. En die zijn ermee weg. Hey, je zit toch naar de gang aan het kijken, hè, vriend? Hier gaan we naartoe. Chateau Alcool. Wat er erover geraakt? Tegen las tiras te gaan zitten, tegen las tiras dat brusje. Maar ik denk dat we langs daar er wel moeten geraken. Dat is dat brusje daar, zie je het? Daar is die grote broms, hoor. Er is een brusje. We moeten daar door die bos, jongen. Dan zien ze ons hier ook niet lopen. Zo simpel. Water, shit, hier moeten we ook over. We moeten las tiras de brug gaan. Even de voet over die brug. Tjak. Deze moeten we oversteken, dat is alles.
Hallo? Wat wollen Sie hier? We komen nu het foto nemen. nemen. Van de Hier gebouw. van het kasteel. Huh? Van de kasteel foto's nemen. Aber innen drin nicht? I can understand you from Belgium. Is het mogelijk voor daarin foto's te Nein, nemen? nicht rein. Niet erin. Nein, Ook Oké. niet met betaling? auch da nicht. Oh, dank niet. Nein. Oké, Oké, excuseer. goed, dank je. Die bloede mensen daar. Ja, mannetjes. Hier woont dus iemand, een oude, je hebt hem dus juist zelf gehoord.